We zijn in de Gratemermolen, een watermolen die staat op de Uffelse Beek. Al rond het jaar 1400 had het stift van Thorn hier een molen, maar in de loop van de eeuwen is er natuurlijk veel aan de gebouwen veranderd. Reinier den Uyl is de laatste in een lange rij van molenaars, maar hij hoeft er niet meer van te leven. Hij is hobbymolenaar en zorgt ervoor dat de molen 1 dag in de week open is voor bezoekers. En op die dag wordt er ook nog gemalen. Bezoekers die op de molen komen, die geef ik meestal een korte rondleiding. Ik vertel een beetje over de geschiedenis van de molen en ik laat ze zien hoe je een knoop in de zak legt, de zogenaamde molenaarsknoop. Bezoekers vinden het leukste als je aan het malen bent. Reinier den Uyl droomt van vroegere tijden, toen de molen nog volop in bedrijf was. Boeren liepen in en uit en dronken een borrel in de voorkamer van het nu bouwvallige woonhuis, die tevens als gelagkamer diende. Toen den Uyl een paar jaar geleden die kamer opknapte, kwamen er jachttaferelen onder het behang tevoorschijn. Zijn de schilderingen gemaakt door een van de vele gasten die zijn gelag op die manier in natura heeft betaald? In vroeger jaren was de molenaar een belangrijk figuur. Naast de burgemeester en de notaris was de molenaar gewoon een van de 4, 5 belangrijkste personen in het dorp. Heel veel mensen hadden de molenaar nodig. Je kan ook zeggen van, als er geen molenaar was, was er eigenlijk niet te eten. Maar de Gratemermolen staat er niet alleen om te getuigen van de glorievolle tijden van weleer. Kinderen kunnen er leren dat er heel wat moet gebeuren voordat het wuivende koren op het land een boterham wordt. En je kunt er ook het bakmeel kopen dat de molenaar heeft gemalen. Op de molen heb ik op het ogenblik boekweitmeel voorradig. Verder volkoren tarwemeel en bloem. Een pannenkoekmix maak ik. En ik heb lijnzaad, zonnebloempitten en een meergrane mix, wat biologisch geteeld is. En dat is dus een volkorenmeel. Zowel de zemelen als de bloem blijven gewoon in het meel zitten. Als je goed kijkt, heeft de molen nog veel interessants te bieden. Rails van de tram die vroeger over de Napoleonsbaan reed, zijn erin verwerkt. De turbine die in het begin van de 20e eeuw werd geplaatst, voorzag niet alleen de molen, maar ook het dorp Gratem van elektriciteit. Het gietijzeren aandrijfwerk waarop de molen nu draait, komt van een andere molen, die in Brunsum, maar het is wel het oudste van Nederland. En dan is er natuurlijk de laatste grote verandering aan de oude molen, het schoepenrad. Dat rad zat vroeger aan de binnenkant van het gebouw en was dus onzichtbaar. In 1995 is in de gemeente Huythuizen besloten om de molen toch voor de gemeenschap te behouden. Toen is het idee ontstaan om de molen een meer toeristisch karakter te geven. Daarna is ook besloten om een waterwiel buiten te plaatsen. Uit het toeristische oogpunt is het mooi om een rad te zien, maar in de huidige samenstelling van of je op de molen kan wonen en werken, is in mijn ogen niet helemaal gelukt. Maar als ik een wens mag doen, dan hoop ik dat de molen binnen de kortste keer toch maar vaardig gemaakt wordt. En het liefste dat ik als molenaar een plekje in het molengebouw kan krijgen. Als ik dan meer dagen in de week op de molen aan het werk kan zijn, kan ik ook proberen voor bakkers te gaan leveren. En dat is eigenlijk mijn wens.